Goeiedag. Dag Abel. Zal ik maar verder komen? Ja, kom maar verder. Oh, je hebt zo niet. Oh, hij springt al weg, joh. We gaan de lever eruit halen. Om die te gaan onderzoeken op de dioxine. De lever is een groot ontgiftingsorgaan. En daarom is het juist interessant om deze organen te onderzoeken. Deze haze komt ongeveer 1 kilometer ten noorden van de afvaloven. Vlak bij de zeedik. Daar heb je de lobben, de lever. Dan zal ik die maar eventjes in een zakje. Ik heb wel, nee, bedoel ik. Oh. de lever, ik heb daar wel zakjes, hier zo heb ik wel, hier zo. En dit is het Frieske Nijs van Vreed, 29 juni. Afgelopen Haas naar Jeren van Striet, officieel liepenen. Striet, dat wie er al vanaf het moment dat de omrin mijn plan voor een afvalverbaningsinstallatie in Haas naar boeten kwam. Actiegroep Afval over Nee zamelen 14.000 handtekenings in, maar de oven kwam er toch. En de Nijehaaster politieke partij De Frisse Wind kwam ik net keren. Tjinstanders woenen een rechtszaak over de milieuvergunning, maar lutsen uiteindelijk aan de kwaadste eind. Provinciale steden joeg langomlet een gildige milieuvergunning aan, doet de bouw van de rek haast kleer weer. De reststoffen-energiecentrale, want zij hiet de afvaloven van de omrin, zal het afval van de Frieske huishoudens verbranden. De gemeenten binnen aandeelhouder. Weest met komen uit het leveren van elektriciteit aan het net, maar vooral aan zaadfabriek Frisia. Er is onrust in Harlingen. Bewoners maken zich zorgen over de afvaloven aan de rand van hun stad. Ze denken dat ze ziek worden van de giftige rook. Ik heb een muur gebouwd hier om die tuin heen. Nou ja, dat is de kop in het zand steken, dat helpt niks natuurlijk. En ten tweede, volgend jaar zet ik deze boerderij te koop. Mijn paradijzen naar de kloten, zeg maar. Er is extra onderzoek nodig naar de dioxine-aaien in Haas. Dat is familie op een speciale passenbijeenkomst bekendmaken. Vorige week werd bekend dat op verschillende plakken in Haas en omjouwing aaien een te hoog dioxinegehalte hebben. En dat is zwaargelijk, zei de GGD. De gemeente Haas neemt het heeg op en trunt on op verder onderzoek. Jacob Riepstra wen het boeten uit bij wie naam. Zijn aaien wie een bot besmet met dioxine. Dat zo'n 2013 eet hij ze net meer. Riepstra helpt tenai zijn aaien uit de supermarkt. Dioxine zijn vetachtige stoffen die ophopen in bepaalde organismes.
vooral in de eidooier, daar hoopt het zich in op. En daarom is een ei een uitstekende bio-indicator van vervuilingen. Het is eigenlijk de temperatuurmeter eigenlijk bij uitstek om dioxine te meten. Het betreffen stoffen die al met zeer lage concentraties al risico in zich dragen. Vandaar dat we ook internationaal hebben afgesproken, Stockholm-conventie 2004, om dioxine te elimineren uit ons industriële maatschappelijk gebeuren. Dat bakst helemaal, want ik ben niet zo'n kok. De RIVM docht ook een aaiononderzoek in Haas en vindt nog hegere dioxinewaarden. Er volgt een landelijk onderzoek en daaruit loekt het RIVM de conclusie dat dioxineversmarging van de aaien van hobbyboeren een landelijk probleem is. En dat er in Haas dus ijs net zo volle bijzonder zo'n haan is. Zo, heerlijk. Ja? Jezus. Oké, Hartstikke goed. Door dit onderzoek wordt ook wel aangetoond dat het probleem van de dioxine is in Harlingen, maar dat is ook op andere plekken. Maar ja, daar geef ik ze ook in gelijk, want er staan in Nederland op meerdere plaatsen verschillende vervuilende industrie. En ja, in Harlingen is er één grote verdachte in dit spel. Wat was jouw reactie nou op het nijs van de dioxine in de aaien van Haas? Ik wist dat het net bij ons uitkomt, maar ik wist wel dat men naar ons wijzen zou. Zo werkt dat. Er is net een lietstikje in je holle die denkt, goh, misschien gaat er toch nog wat oors meer de loft in dan wij hier monitoren kennen. Nee, geen enkele. Want wij bewaken het proces. En het proces is natuurlijk zo ingericht dat het ontstaan van dioxine eigenlijk voorkomt. Mocht het mogelijk dan nog een spoor wijzen, dan filter je dat er nog uit. En dat functioneert prima. Dus wij kunnen nooit die hoeveelheid die in die oor zit, dat kunnen wij in 1000 hiervan ook krijgen. Dit is de bunker van de oude afvaloven in Ljouwert. In de afvaloventechnologie is er wel sprake van voortschrijdend inzicht. Afvalovens hier doen geen enkele vorm van filtering. Alle dioxines gaan hier jarenlang gewoon de loft in en daar je de dag net in meer roer. In 1990 werd er sluiten. De omrin broekt de bunker nou als oerslagstation. Op Rozenburg ben ik geboren. Dat is mijn geboortegrond. Het is weer merkwaardig om weer terug te gaan. Alles is veranderd. Bijna niets is meer hetzelfde. Ik geloof alleen het huis waar ik geboren ben, dat staat er nog. Maar de rest is alles verdwenen. Alle boerderijen, al het groen, alle bomen. Ja, in begin jaren 70 ben ik Rozenburg verlaten, ben gaan studeren. En ik had ook geen behoefte meer om terug te keren, want het deed me erg pijn om te zien hoe Rozenburg eigenlijk verkwanseld werd aan de grote industrie, aan het kapitaal. En ik ben eigenlijk gevlucht naar Friesland, laat ik het maar zo zeggen, vanwege de frisse lucht, de schone lucht. En dat doet me dan pijn in mijn hart, weet je, om te zien dat juist in die plek weer een industrie zoals een afvaloven vlakbij de stadskern Harlingen wordt geplaatst. En dat doet me pijn. Het zwarte monster achtervolgt je als het ware.
Dit was mijn uiterlijk huis, ja. Het is weer merkwaardig om dat terug te zien. Toen ik dit huis ging verkopen, moest er een grondonderzoek plaatsvinden. En daar op de gronden, en daar zo had ik allemaal groenten. Of dat was dan gestart door mijn moeder, had daar een groentetuintje. En daar zijn monsters van genomen. En toen bleek dat de grond hevig vervuild was met dioxine. Dus dat was een heel merkwaardig punt. Toen vroeg ik me af van, heb ik daar nou steeds een vergiftigde groente ook gegeten? Er waren ook hier vroeger allemaal sloten met afvoer van te giftig materiaal van de industrie, de plaatselijke industrie hier. Dit is een behoorlijk vervuild eiland geworden door de Rotterdamse expansie van de industrie. En dat is een reden. Dus ik vertrouw de grond hier voor geen centimeter meer. Alles is vervuild. En dat is zonde. Rozenburg lijkt me afgeschreven. Maar laat het dan in de rest van Nederland of in Friesland niet gebeuren. Traditioneel hebben we dat huis gekocht, maar het idee van hier waar wij oud worden, zeg maar. Een prachtig mooi plekje. Maar ja, dat is nou verstoord. Als ik je wij ken, dan geef je wij. Maar ja, dat valt op tijd net daar. Zo. Dat er nog net volle ruik te zien. Het probleem is dat die wind dit uit is, dan komt die reek in die moenen en dan slacht het alle kanten uit. En hoeveel kanten gaat het dan op? Naar beneden. Dan slacht het voort naar de grond. Ja. En toen had mijn vrouw vooral zijn, die is volle fanatieker als ik, die had zijn van die foto's maakt. Dus die had van alle keren dat dat gebeurt, had die foto's. Er is dus ooit wismaken dat we nooit reek zien. Die reek die zo 80 meter de lucht in. En dan verdwijnt dat. En dan wat vertinnen. De theorie wel goed, maar de praktijk is weer barstig. Overlovens hebben we terugsnee een piep van zo'n 80 meter hoog. In Haas, dat on Wraad Erfgoed de Waadzee leidt, mocht dat net. 44 meter, dat wie de max. Ingenieurs berekenen door dat het wel koe. De rookgassen zo'n rjocht omheen gaan. Tjinstanders hebben dit altijd aanvochten, maar berekken niks van oreningenieurs dat een reekplom aan de kust hem heel oors gedraagt als op het loon. En dan binnen er nog de wienmoen. Die wienmoen, die wien hier al, ja, dat is wij de wien. Maar ik dat het de KEMA uitrekenen, wat het in het slechtste geval nog eigenlijk doet. En daar werd de normen voor in Nederland en daar komen wij bij lange na net ontdaan. De lucht is hier, het waait altijd lekker in huis. De lucht is heel skin in huis en die is ik mooi huisinstallatie erbij nog steeds heel skin. Zo uit en terug binnen de steurings in de rek. In september en oktober 2014 wie het raak met de reek. Ja, ik ben de hele dag in het ploeg geweest. Dan zie ik die centrale wel reek in de hele dag. Wat er normaal is dat net doet. Dan meest net in die maten. Dan weet ik alleen wie huis gebeurt wat. Zo stonk het. Maar verbrand plastic. Gloorlucht. Dat de bekken naar het pikkenhak daarom. Maar die beesten in er al de maat is lijst van. Die hier de bekken eten.
Nou, daar heb ik maar actie ondernomen. Dat ik heb bij de Milieudienst bellen. En die hebben ik direct actie ondernomen. Dat mijn trein hier er weer uit. Maar het is net lekker als die vieze lucht naar binnen had die matten. En wat verkeerd er verder van komt, dat weet ik al net. Wij hadden Rutten en alles hebben tegen, want het hele huis hong vol met echt een chemisch luchtje, zeg maar. En daar waren manners toen heeft hij per mail contact opname met de omren. En die reageerden ik. En toen zeiden ze in eerste instantie, dat kwam net van hen. Maar later bij ze waarom kwam. Toen zeiden ze, ja, dat kwam toch van hen. Maar wij hoeven nu nergens zwaar genoeg te maken, want er was helemaal niks aan schedelijke dingen vrijkomen. En dat kwam gewoon, zijn ze vanwege die storing en zei nou, dat proces stopzetten. Nou, en dan smult het eigenlijk iets beetje naai. En dat in wij roekt, dat weer alles. Door de verbranding worden er dioxines gevormd. Die worden er nu grotendeels uitgehaald. Maar bij storingen op die momenten, daar komen veel dioxines vrij. En vooral als er een bypass moet worden gedaan. Een bypass is dat dan de gaswolk niet door de filters gaat, maar direct in het luchtruim worden gestoten. En dan kan in een paar uur een dusdanige hoeveelheid dioxine in het luchtruim worden gestoten, wat vergelijkbaar is met de uitstoot van een heel jaar. Tijdens de opstartfase van de oven in 2011 ging het ook mis. Het is wel bekend dat dat gebeuren zou. Alleen de wetgeving is net klaar op opstartperiodes. Dus ja, als je dat heel streng toetsen, dan zei je dat er overschrijdingszones best binnen. Maar het is iets onoverkomelijks als je een nieuwe fabriek opstart. Ja, goedemorgen, met Abel Arkebout van Toxico Watch. Ik heb een afspraak met BDS, Bram Brouwer. Met BDS? Ja. Sorry, ik heb uw naam niet goed verstaan, meneer. Arkenbout. Toxico Watch. Ja. Dit zijn eieren van iemand die eerst in Harlingen heeft gewoond. Ja. En nu gevlucht is naar een dorpje. Ja, ja. Wow. Vanwege de verdenkingen van de afvaloven. Ja, Maar hij wil echt zekerheid weten of hij ze nu kan eten. En voor mijn onderzoek is het heel erg goed om te weten of het überhaupt wel helpt te vluchten. Kijk, als je het hebt over dioxines en PCB's, toxicologisch klassificeren we ze in de hoogste giftigheidsklasse. Dus dat is om een paar redenen. Eén, de concentratie van de stof die in staat is om iets te doen in je lichaam, iets giftigs te bewerkstelligen, is extreem laag. Dus je hebt maar heel weinig nodig om een effect te krijgen. Het tweede is, ze stapelen op in je lichaam. Dus dat betekent dat elke keer dat je wat krijgt, dat de waarde opbouwt en waar je eigenlijk bijna niks tegen kunt doen. Dus op een gegeven moment, in het begin zit je misschien nog goed, maar op een gegeven moment kom je over die waarde heen. En dan heb je dus een probleem. Dat maakt het lastig. En het derde is, dioxines doen niet één ding. Hè. Ze geven niet alleen maar last van je huid of iets dergelijks. Ze doen heel veel verschillende dingen. Ze beïnvloeden de voortplanting, ze beïnvloeden de afweersystemen, ze beïnvloeden de hormoonhuishouding. Ze bevorderen kanker. Een hele reeks van verschillende syndromen en effecten worden veroorzaakt door één en dezelfde groep stoffen. Als je waardes vindt die verhoogd zijn, dan zegt dat wel iets over de omgeving, dat er meer van die stoffen voorkomen. Het zegt nog niet onmiddellijk wie de veroorzaker is. Dat zou één of meer bronnen kunnen zijn. Als je dat zeker wil weten, dan zou je er meer onderzoek naar moeten doen. Ik ben een keer op bezoek geweest, open dag. En daar heb ik persoonlijk gesproken met de directeur van deze installatie.
En toen vertelde hij ook hoe geweldig oven het was, een state of the art. En toen heb ik hem ook gevraagd van, ja, als hij vindt dat het zo'n goede oven is, waarom mag ik dan niet meten in de pijp wel? En toen deed hij een stapje terug. Wel, toen zei hij, ja, dat kan niet. Dat kan ik ook niet beslissen, zei hij. Hij geloofde niet ook dat zoveel dioxine uit zijn pijp komen dat het de eieren in de omgeving had verontreinigd. Bemoertje de heegste baas van de Omrin in Ecopark De Wierde in Oudehaske. Het Friesk huishoudelijk afval wordt gescheiden voor het naar de oven in Haas gaat. Wij zien niet dat het plaatsen, zeg maar, van zo'n continu monsterapparaat, dat de oplossing is om vertrouwen met de burgers te winnen. Want toch is iedereen die ik daarover spreek, die zei dat moet er gebeuren, al ter de goede cijfers uitkomen, zwaar, dan is het zo. Dat is wat ik jij. Ja, nou weet je, het is, ik denk dat op het moment dat je het over de afvaloven hebt, en laat ik maar zeggen zoals ik het echt ook denk, ik denk niet dat wij met hun ooit dat vertrouwen gaan winnen. Al zouden we dit, dan komt er wel weer iets anders van wat ze niet geloven of wat ze niet vertrouwen. En hoe stiet het met het vertrouwen van de burgers? Hebben ze haar een stadig gewoon wat deadline bij het feit dat ze een afvaloven om de door hebben? Wat denk je al van de hele situatie met de afvaloven hier in Haas? Nou, ramp. Stenen straks sterk aan. Ja, ik bedoel, zou er helemaal niet aan dat er moet gebeuren. Hij ziet een keer weer valse voorlichting, dus ik praat er liever niet over. Ik vind een ramp. Nou, ik zie dat niet als een probleem. Ik vind vuilverbrandingen ook op Rullense 100 keer, er zitten filters op. Niet de meest vriendelijke dingen om dat vlakbij een woonspul te hebben. Ik denk dat die mensen, ik mezelf hier ben, dat wij er geen last van hebben. Daar vertrouw je wel op? Ja, en wij hebben er een beetje last van en wie komt altijd uit die kant nog. Daar hebben ze volle meer last. Ik heb vertrouwen in dat de provincie een goede milieuvergunning af heeft en handhaaft. Stichting Afvaloven is nog lieke strijdbaar als 5-6 hierlien. Ze houdt de rek scherp in de gaten en fietert de provincie regelmatig gewoon om handhaving van de Milieuwet. Het doel van de Stichting Afvaloven was het tegenhouden van de afvaloven. Die is bijgesteld nadat de afvaloven in bedrijf is gegaan. En die is veranderd in het stopzetten van de afvaloven. Op dit moment zijn de twee grootste argumenten dat die overbodig is. We moeten toe naar een ander afvalbeleid. Staatssecretaris Mansveld is daar druk mee bezig. Dat er een reductie moet komen op het verbranden van afval. En het tweede is dat deze afvaloven bijzonder gevaarlijk is voor de volksgezondheid. En daar geloven wij nog steeds in. En daarom vinden wij ook om die reden dat deze afvaloven weg moet. De provincie is de verstrekker van de milieuvergunning van de REC en dus ook de handhaver. Voor wat betreft het laatste stiet de deputaire onder druk. Wij houden tafersje op de REC. Wij komen daar een keer in het hier live. Je weet dan ik dan we die systemen uitlezen, zowel de roegedata als de gecalibreerde en genormaliseerde cijfers. Dat zijn die lagen die er nog goed heen gaan. En het is altijd overal rond te vinden waar, wat en hoe het te bieden komen is, of waar dan niet maar in het systeem. Het systeem is verzegeld, daar kun je net mee omgrieven, dat kun je sharen. De Noordelijke Rekenkamer heeft in december 2013 een rapport opgesteld. Een bijzonder kritisch rapport over het handelen van provinciale staten en gedeputeerde staten vooral. Met dat rapport in handen had de provinciale staten GS eigenlijk gewoon naar huis kunnen sturen. En wat provinciale staten heeft gedaan, die heeft eigenlijk alleen maar gezegd, nou luister nou toch eens naar die mensen. Stel ze nou toch eens een keer gerust, ga ze in gesprek en zorg ervoor dat ze gerustgesteld worden. En dat heeft gedeputeerde staten opgepakt. En die heeft dus zo'n commissie ingesteld die daar iets over mag zeggen, die dus iets mag gaan begeleiden. In september 2014 komt de begeleidingsgroep voor het eerst keer. Doel is het formuleren van een onderzoeksopdracht voor het meten van de luchtkwaliteit in Haas. Afvaloven docht net mij, maar oorkritische en bezwaarde groepen wel.
Ook de boeren en de industriehaven binnen erin vertjintwurdigen. Ondertussen gaat Arkenbout gewoon terug met zijn onderzoeken. Vogelman Douwe Faber vindt dat er opvallend volle derde vogels liggen in een straal van een paar kilometer van de rek. Hoe verder ik in het onderzoek ga, hoe ongeruster ik eigenlijk word. Ik tref steeds meer dingen aan die het wijzen op dat hier toch iets bijzonders aan de hand is. Abel, mensen die kritisch binnen op die onderzoeken betwijfelen je die onafhankelijkheid. Omdat politieke partij de frisse wind het onderzoek naar die aaien betalen had. Ik probeer juist een wetenschappelijk onafhankelijk onderzoek te doen. Zonder dat je een gekleurd iets doet, weet je, dat je iets gaat vinden. Een wetenschap is gewoon zo onafhankelijk mogelijk feiten naar boven brengen. Maar ja, als je toch betaald wordt door die clubs, laat je dan eigenlijk niet de verdenking op je dat je voor hun gunstige berichten brengt. Even voor de duidelijkheid. Er was een overeenkomst gemaakt dat zij de onkosten zouden vergoeden. Dus zij hebben me niet betaald. Ik ben een onafhankelijke stichting. Ik word gedoneerd voor mijn project door de burgers die mijn werk belangrijk genoeg vinden. En ik probeer dat juist te doen uit onafhankelijkheid. Kun je zeggen, die zie je nog niet kan. Ja, precies. En wat kwam er uit het onderzoek van de hazen? Ik heb meerdere hazen van het terrein waar de afval over staat, heb ik onderzocht. En ik heb die laten analyseren en ik trof juist in die lever wederom grote hoeveelheden dioxine aan. 1 januari van dit jaar besluit de provincie €120.000 vrij te maken om een jaar lang dioxines te meten in de piep van de rek. Ze volgen daarmee 1 op 1 het advies van de begeleidingsgroep. Kan ik je daarmee feliciteren? Nou ja, de eerste stap is natuurlijk wel goed dat er geld beschikbaar is om inderdaad dioxine te gaan meten. Maar daar zijn we nog niet helemaal. En er moet ook nog gekeken worden van hoe die metingen eigenlijk plaatsvinden, wie die metingen gaat uitvoeren en wie de resultaten gaat interpreteren. Zodra een onderzoek door een overheid wordt uitgevoerd, zie je dat het belang van het bedrijfsleven, van de industrie overheerst. Weet je, er wordt eerst gekeken naar het geld, het kapitaal, en dan pas naar de mogelijke bevolkingsrisico's, weet je, gezondheidsrisico's. En die tendens is behoorlijk sterk. De stienman op de dik van Haas liep het wel symbool voor de twee kampen in de stad. Stief steen ze maar de kop in de corona en de standpunten liep je allieke onbewegelijk. En nou zullen ze meten een uur lang in die piep? Ja, geloof het zelf. Zullen ze de ware cijfers geven? En door wie wordt er gemeten? Is nog niet bekend. Nee, we zijn toch een beetje beduveld de laatste jaren, ook met wetenschappelijk onderzoek. Op zich is dat hartstikke mooi dat ze meten gaan. Maar dat zo'n matte toch een partij die op geen enkele manier connecties had met de partij en de gemeente en in de provincie. Helemaal niks. Wat denk jou dat er uit komt? Oh, dat zou wel positief worden. Ja, dat twijfel ik niet over. Geen vertrouwen. Ze hebben zo vaak dingen zeiden en dat niet klopte, dus ik geloof er niks van. De omrin wil net reageren op het nijs dat er een uur lang in de piep van de rek met een worden naar dioxine.